When you learn it, you be proud. Join the crowd and sing out loud. Some folks say that swing won't sing and it's dying out. But I can prove it's in the groove and they don't know what they're talking about. U bent van de organisatie en hoe heet deze club? Dit is de Classic Vehicle Club, waarbij de auto's ouder moeten zijn dan 25 jaar. Ik ben van deze rit de uitzetter, onder andere samen met Marianne van Rossum. We hebben de routebeschrijving gemaakt en het zorgen dus natuurlijk dat we een mooie rit krijgen vanavond. Wordt dat een beetje een nostalgische rit of zie ik dat verkeerd? Ja, we gaan wel allemaal over de polderweggetjes, veel door Zeeuws-Vlaanderen, een stukje België. En dan we hebben nog ergens een tussenstop waar we een versnaperingetje hebben. En dan eindigen we straks in Zuiddorpen en dan zal het toch wel al donker zijn. Hoeveel kilometer is dat? We rijden ongeveer 100 kilometer vanavond. 100 kilometer? Ja. Nou, dat wordt toch een vrij lange rit aan. Ja, het is 2,5 uur rijden en dan verwachten we dat ze zo gemiddeld 40 kilometer per uur rijden. Ja, gemiddeld 49, dus rustig aan. Ja, Dat er rustig aan. niks stuk gaat. Oké, veel succes en plezier met deze rit. Dankjewel. Ik ben Jacques Rezeeuw Ik ben Jacques Rezeeuw, van Groede. uit Groede. Uit Groede. En Geboren in Groede. wat voor merk is deze auto? Dat is een Pontiac. Dat is een Pontiac zilverstreek van 1948. Ik heb begrepen dat je zelf een onderhoud doet. Ik doe zelf het onderhoud, niet alles, maar toch veel. Ik maak zelf motors in, dus dan kan ik er wel iets van. Dus motoren en zo is dat geen probleem, maar plaatwerk of ding, dat moet ik dan laten doen. En zo. Dat zou anders niet meer kunnen, ook met zo'n hobby. Als je alles maar laten doen, dat is niet te doen. Je moet er zelf wel iets van kunnen. 3 versnelling. 3 versnellingen, dat is inderdaad nog heel apart. Dan moet je toch wel een beetje meer leren rijden. Ja, dan moet je bij leren rijden. Die rijdt wel moeilijker als een andere auto. Zijn eerste versnelling dan moet je stilstaan, want die is niet gesynchroniseerd. Dus, maar je kan, als een tweede versnelling of als een derde versnelling kan je eigenlijk een bocht pakken, dat wel. Maar ja, je moet er met je aan gewend zijn. Heel luxe hoor. Ja, zo was dat in die tijd. Ja. Oké. Dank je voor het interview. Graag gedaan. Every evening, every day, you find your all, just do it till I'm gone. Anytime you laugh again, any evening, every day, find it all, do it till I'm gone. Je bent de trotse eigenaar van deze Chrysler. Ja, Want daar zie ik erop staan. dat klopt. Dat klopt. Kun je me vertellen hoe oud die is en zo? Van 1954. Die is van het Amerikaans consulaat geweest in Limburg. En die is nieuw naar hier gekomen, nieuw uit Amerika. Nieuw uit Amerika? Ja. Zo. Dus heb je hem nog helemaal op moeten knappen? Niks, die is helemaal origineel. Er is nog nooit iets aan gebeurd. Er zit zijn eerste kap nog op, alles is nog origineel. Zo, ja. dat is mooi. Ja. Ook in waarde denk ik hè? Ja, dat worden nog echt auto's. Dat is nog echt spul. Dat is goed materiaal. Juist. Ja. Die heeft natuurlijk ook platvering en zo. Ja, bladveren zitten eronder, ja, die loopt goed. En dat is een motor die maakt geen toeren, die draait lekker op het gemak. Ja, hoe zwaar is die motor? Ja, dat is een 5 liter. Een 5 liter, die lust ook wel een slokje. Hè? Ja, 1 op 5. 1 op 5. Ja, dat valt wel mee. Maar ja, je rijdt niet hard, dat scheelt natuurlijk. Hè? En qua onderhoud, is het duur voor u? Niks, daar is niks aan te doen. Die lopen altijd, daar moet je weinig aan doen. Een keer olie verversen en dan is het genoeg. Dat is genoeg. Ja. 1 keer het jaar even olie en klaar. Oh, dat is ideaal. Meneer Groosman, bezetter van deze auto achter je. Dat klopt. Hoe oud is die? Die is van 1949. 1949.
Het lijkt een beetje op een T-Ford, maar dat is het niet. Nee, dat is een traction avant, dat is een Franse auto dus. Weet. Traction avant, vooraandrijving. Hè. Ja. Die is van 49, maar dat is eigenlijk een speciaal model. Daar ben er niet zo heel veel van gemaakt, want dat is een 6-cilinder dit. De meeste zijn dan 4 cilinders, maar dit is een 6-cilinder. En die ook daar graag, hè, omdat dat toch wel iets speciaals is. Dat is lekkerder ook, 4-cilinder natuurlijk. Het gebruikt wel iets meer benzine ook natuurlijk. Maar ja, dat is, uit de heel veel meriet kan dat wel. Hoor. Het is ook een hobby. Die traction avant, dat is een speciale aandrijving. Hè? Traction avant is vooraandrijving. Hè. Het woord zegt het al natuurlijk. Hè. En die Franse auto's die ben begonnen in 1934 met vooraandrijving. En dat was eigenlijk een van de eerste auto's die aan vooraandrijving hadden. Dus En hoe zwaar is de motor van deze? 3 liter. 3 liter. 3 liter. Die, Redelijk zwaar genoeg. Hè. ja, die lust wel een slokje. Hè? Ja. Die lust inderdaad een slokje. Ja. Het is dus duur om mee te rijden. 20 liter op 100 kilometer. Dus dat is toch Lekker redelijk. door, hè? Nou ja, goed. En het onderhoud, hoe is dat? Dat valt best wel mee, want dat ding is dus die ding gekocht en ik natuurlijk van A tot Z nagekeken. En getactileerd en van alles natuurlijk. Deze auto's, niet geen chassis, want de carrosserie, dat is eigenlijk de chassis. Carrosserie is chassis. Dat is chassis, dus, dus dat is allemaal hol van ben. En dan moet je eigenlijk goed in kijken of dat wat roestig is. En dan moet je de boel openmaken en versterken en weer terug dichtmaken. Dan weet je pas zeker dat het goed is. Er zijn wel auto's die aan dus, maar je weet het van tevoren niet. Yourself.